Ik zie allemaal uilen om me heen. We staan hier duidelijk bij Uiltje Brewing. Wat hebben we voor mooie bieren op de tap vandaag? Nou, we, zoals gewoonlijk hebben we altijd, eigenlijk altijd 8 bieren mee naar een evenement. En dit keer hebben we een heel uitzonderlijk is de Old Enough to Drink. Het is een IPA, maar nog een 21%. Dus die hebben we 3 keer geijsbokt. Ook tijdens elke ijsbok weer 3 keer draaihopt. We kregen een heel mooie, toch een beetje bittertje nog, maar een klein beetje een zoetje. En ja, het blijft nog steeds een mooie IPA. En ik denk dat dat voor heel veel bezoekers hier wel een heel uniek biertje is om te mogen en kunnen proeven. We hebben een boel geroezemoes hier op de achtergrond. Hoor ik nou echt 21%? Zeker, 21%. Dat kan echt. Nou, dat wordt een leuke avond. Dan is een mooie afsluiter van het festival, denk ik. Op de rand van het bed? Nou, niet op de rand van het bed, want je moet krijgen gewoon een klein glaasje. Het is wel gewoon staan op een bierproeffestival. Dus het is hier vooral proeven en genieten van een bier. En ja, daar vind ik ook wel craftbeer sowieso voor staan. Het is niet een zuipdrankje, het is gewoon lekker genieten van een mooi bier. Ja, dat... Maar ik hoor juist dat de trend steeds minder alcohol is, maar wel veel smaak. Ja, natuurlijk. Ja, je hebt een beetje twee kanten denk ik van het verhaal. Dus de ene kant is natuurlijk dat je steeds lichtere bieren, ook zure kant zie je in opkomst komen in Nederland. Maar ik denk ook als je gaat vergelijken, kijk naar de barrel-aged bieren. Ja, dat zijn eigenlijk wel weer hele hoge alcoholische dranken. En dan zie je eigenlijk ook wel een stijgende lijn. Maar dat komt denk ik omdat daar de kwaliteit ook steeds beter wordt. Steeds meer brouwerijen maken mooie bieren op whiskyvaten, maar ook steeds meer op rumvaten. Er wordt geëxperimenteerd met wijn, sherry, noem het maar op. En ja, het kan niet gek genoeg, ook bij het Uiltje niet. Maar ik vind het ook heel mooi om te zien bij alle andere craftbeerbrouwerijen. Iedereen steeds blijft innoveren, met nieuwe dingen komen en steeds met mooie bieren. En dat is het belangrijkste uiteindelijk voor iedereen, dat er mooie bieren uitkomen, denk ik. En als ik zeg Uiltje Brewing, dan zeg jij? Heel veel hop. Daar moet je van genieten.